verloren. Zij haat de rode nu, ze ziet ze overal. Zij wonen in haar huis onder de vloeren. Ze voelt hoe ze haar dagelijks beloeren. O mensen, is dit niet een naar geval? Zij hebben haar hart geroofd. Haar lichaam leeg en ook haar hoofd. Zij slaapt met stenen in haar bed. Zij hebben haar hart geroofd. Haar lichaam leeg en ook haar hoofd. Zij slaapt met stenen in haar bed. En als ze opstaat is ze als dood. De roden komen binnen in brood verborgen. En in de nacht zij richten op haar knie een straal. Zodat die rood en pijnlijk op gaat zwellen. Terwijl haar buik, haar rug, haar hand vervellen. O mensen, is dit niet een naar verhaal? Zij hebben haar hart geroofd. Haar lichaam leeg en ook haar hoofd. Zij slaapt met stenen in haar bed. Zij hebben haar hart geroofd. Haar lichaam leeg en ook haar hoofd. Zij slaapt met stenen in haar bed. En als ze opstaat is ze als dood. Een prooi de roden verliest zij alle zinnen. Soldatenmoeder was zij, nu een lichte kooi. Als Amerikaanse moet ze nu wel haten. Maar geeft zich toch aan de Vietcong soldaten. O mensen, dit deden de roden uit Hanoi. Zij hebben haar hart geroofd. Haar lichaam leeg en ook haar hoofd. Zij slaapt met stenen in haar bed. Zij hebben haar hart geroofd.